Ik ben volledig in het hersens opgetrokken. Thuis wordt niks anders gekant. En er bestaat een anekdote over mij. Mijn zusters zijn natuurlijk allemaal veel ouder dan ik. En die pakten mij mee naar de nonnenschool. En de nonnenschool bewaarschool voor de heel klein. En ze pakken mij de eerste dag mee. En 's middags gingen we altijd thuis eten. Want dat was maar 100 meter. Ja. En ma vroeg aan mij, en manneke, waar is het geweest? Ik zeg, goed ma, maar die non kalt Frans. En dat was omdat die non ABN, AN sprak. Ja, wat ik nog goed gehoord had. En ik verstond er een helft niet van. Hè. En ik zei Frans, omdat we thuis een winkel aan. En daar kwamen veel reizigers, vertegenwoordigers. En veel van die mannen waren Walen. En die kostten bekend geen Vlaams. En mijn ma had Frans geleerd. En mijn ma sprak altijd Frans tegen. En als ik het hier wat ik niet verstond, dan wordt dat voor mij Frans. Dus voor mij, die sprak eigenlijk ook Frans. Want dat AN, toen zijn ze nog ABN, dat heb ik dus nooit geleerd. Hè. In de jaren 60 moet dan nogal hardhandig begonnen is. Want je kreeg een straf op de koer. Vooral door altijd een ABN-week. Ja, dat was een ganse week dat alles rond de officiële taal draaide, zeg maar. En als ze stand pakten op de koer, dat is de speelplaats, hè, de koer, dan had je straf, gewoon weg. Ja. Ja, want op college woonden toen nog veel pastoortjes. Dus je zit op pastoortjes tegen, dat waren priesterleraars. Hè. En sommigen hadden al een otteke in die tijd, een keverke meestal of zo. En de straf wordt dan soms van zo iemand die otteks te gaan wassen. En dan mochten we van het thuis gaan. Dat wordt natuurlijk niet zo erg. Hè. Dat wordt plezieriger als in de studiezaal gaan zitten en door 10 bladzijden afschrijven.